Dagelijks gebeuren overal in Nederland verkeersongelukken. Achter ieder ongeluk gaan verhalen schuil. Verhalen van mensen die elkaar niet kenden, maar door een noodlottige confrontatie opeens veel met elkaar te maken kregen. De ongelukken zijn waar gebeurd, zorgvuldig gereconstrueerd, en de betrokkenen hebben zo mogelijk meegewerkt aan de reconstructie. Vooral om anderen te laten zien hoe een heleboel leed voorkomen had kunnen worden. Abschließen bitte. Ja, danke. The lyrics will flow, yo, for the words I speak. Rap is weak, so I teach and I reach. A positive vibe, a way of life is how I'm living. To get hyped to the river. KLF is the crew, you hear, yeah. Design a bomb, I just won't fit. Bergen is een badplaats aan de Nederlandse kust. Vooral in de zomermaanden trekt deze stad veel toeristen uit Nederland en uit het buitenland. In deze aflevering van 12 steden, 13 ongelukken maakt u kennis met zo'n toerist, Horst. Een 26-jarige Duitser die enkele dagen naar Bergen komt om zich voor te bereiden op een belangrijke stap in zijn carrière. Want de ride? Come on, I'm not gonna bite you. I'm a safe driver. Normally all the Germans start to speak in German. No. You sound a little bit like Arnold Schwarzenegger. That's why I'm driving this big bike. Come on. I've got a helmet. So where are you going to? I'm going to the center of Bergen. Good. It's where I have to go. So maybe you can show me the way. I'm in with whatever I find. The
was erwarten? Die Ausweit. Lass het hoor haar met je vliegen, die echt als verrückt is. Anders worden andere mensen weer boos als ik het niet doe. Drie banen, kom op. Wat zit jij er een beetje te doen, Ron? Ik heb moeten lullen naar het Brugman om jou dat baantje te bezorgen. Meneer loopt zomaar weg. Dat is de vierde keer dat je me dat fixt. Op het terras hadden ze alleen maar Duitsland 1, 2 en 3. Ja, maar die Duitsers zijn toevallig al 50% van de omzet. En elke klant... Die is zijn klant, ik weet het, pa. Luister, pa, als je nog 40 jaar lang die moffen moet bedienen, moet je dat zelf weten. Ik heb wel wat beters te doen. School afmaken. Dat was heel wat beter geweest. Pa, je hebt hem zelf ook niet afgemaakt. Toen was het oorlog. En nu bedien je ze. Drei bier und ein café bieten. Jawohl! De jongen, de meeste Duitsers hebben die oorlog niet eens meegemaakt. Jij trouwens ook niet. En haal die poten van tafel. Meneer verzet zelf weer. Dat ik voor jou mijn leven gewaagd heb, snotneus. Luister, pa, ik heb zelf ook zo'n liedje. Kost me een piek op de kermis. Wil jij je met je vader vergelijken? Je hebt nooit wat uitgevoerd. Je hebt nog nooit iets gepresteerd in je leven, of wel soms. Nou zeg het dan, wat dan? Wat dan? Laffe rothond. Dat is nou dom, hè? Dat is echt dom. Eindelijk wordt hij bestolen. Hello? Thank you for the drive. No. You're welcome. You liked it? Yes, I liked it very much. That's all right. Kanzu? Can you tell me where the hotel is? Yes, of course. It's that way. En een gore mop. Just straight ahead. En een slet heb ik hier staan. Hey! Ach, daar zit je niet eens staan, man. Net als vorig jaar. Nee, ja, daarvoor is daar. Hey, kap hem, man. Ik doe een beetje relaxed. Wat? Oké. Okay. Right. See you. See you. Bye. Bye. Shall we meet? Somewhere tonight? To drink something? Yes, just a little drink. Yeah, good. Okay. 8 uur, I mean 8 o'clock at Barry's Bar. It's all right. Okay? Yes? You know where it is, eh? I found it. Okay. All right. Bye. See you. Herzlich willkommen. Wie geht's? Fine, thank you. Entschuldigung, es geht mir gut. Dankeschön. Gehen Sie weiter. Ich möchte gerne ein Zimmer haben für 2 Tage, wenn es geht. Das geht? Mit Dusche und Toilette? Gerne, sehr gerne. Gut. Dankeschön. Geht's dir? Und kann ich irgendwo mein Motorrad hinstellen? Ja, sicher. Hinter. Gut. Dankeschön. Tschüss. Tschüss. Ja, und? Ja, nou. Hey jongens, ben ik wat rustiger daar?
pilsje van het huis. Lekker, ik heb je gemist. Ja, dat is zo gemist. Kom, man. Rot ook. Kom, wat doet het? Ja, joh. Nou. Ja, hij is verliefd. Hij is verliefd, hè? Rob. Ach, maar ze ziet je nog niet eens staan. Hij is verliefd. Hou je bek. Hi. Shall we sit on the bed? Yeah? Hey, Ronnie. Ik denk dat ze je niet meer kent, hoor. Vergeten. Hij ziet er trouwens best wel tof uit. Ja, beestachtig. Nou, smoelen. So, are you really an actor? Yeah. Gotta do something for a living. Maybe I saw you somewhere. Well, maybe you saw me in Derek. You played in Derek? Yes. So what did you play? The dead body. You're stupid. So what are you doing here? I mean in Bergen. I'm working on a movie right now about the neo-Nazism in Germany. Oh, that's heavy subject. Yeah, but very good for my career. It's one big European co-production. And I have to cut all my hair for the part. So normally you don't look like this. No, come on, give me a break. No, I'm playing the leader of a group of skinheads. Oh, I see. So you're going to film in Bergen? No, we're shooting on the Dutch border. But I've only 2 days left to learn my next lines. And that's why I came here. Because it's very hard to do back home with my friends coming around. So I said, go to Bergen. It's a little place, quiet. Have you been here before? Yes, well, 20 years ago with my parents. Same time of the year. Did you like it? Yes, very much. Oh, I still remember the beaches, the beautiful girls swimming around. When you were six? Seven. I think I saw you. Cool it, Horst. So, what about you? Are you working here? No. I studied economy in Amsterdam. But my parents don't live here. And now I am on holiday. It's very good. Yes. Yeah. Do you have time now to sit in a bar? I mean, don't you have to learn your text? Come on. All work, no play, make Horst a dull boy. Jack Nicholson in The Shining. Very good. Oh, I love that film. Yeah, me too. What are they singing? Hey, kom. Moet het eigenlijk ook mijn baantje kosten? Het heet er helemaal niet. Dat dragen jullie nou eens een keer, hè? Hier. Zit er bescheuerd of was? Horst! Hey, is er wat? Hey Ron, doe een beetje beleefd, jongen. Hij ziet de gast. Oh ja, laat Frik weer komen. Wacht maar. Is het afgelopen? Hey! Kom op! Hey jongens, eruit hoor, allemaal, weg deze. Allemaal eruit, meteen. Ga maar buiten spelen, dat is jullie gek. Nog snijden, eruit, jij. Hup. Zo, is het klaar. Goed. 175 was, hè? Bitte, 175. Ja, dank u. Okay. Und gute Fahrt. Dankeschön.